Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Aufour, Comma, Marijke Paradiek Hair and Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Reuver. Welkom terug bij Limburg Vandaag. Ja, in 2009 zaten ze heel Limburg op de kop. Kijk maar eens even met. En ik vlieg wie een vogel, ben zo sterk wie een tiger en zo goed wie een giraf, ja zo goed. Wow. En ik spring wie een springhaan en ik zwem achter die gaan en ik Lum die bij die hand en ik zing. Hey met die, wat een superzoene dag. Tuurlijk, een superzoene dag van de Raadlershoek Maastricht. En ja, ze zit hier wie mij, althans tweede van. Patrick van der Weijer en Ala Rutte, welkom. Dankjewel. Het wordt nu nog elke keer op elk feestje wordt het gewoon gries gedraaid en gedurende de carnaval. Maar Patrick, wie is dat toen begonnen? Wie is het toen begonnen? We zijn toen met een grote groep van ons zijn we in München geweest op de bierfeesten, Oktoberfesten. En, Gezellig. daar hoorden we de originele, want in ieder geval meen dat de dus de originele is, maar in ieder geval daar hoorden we het Duitse versie. En daar gingen al die tenten gingen daar helemaal uit en daar. En ver hadden toen ze met de tweeën van, goh, zullen we daar een Limburgse tekst op maken? En het zou leuk zijn als het ons gedraaid zou worden in een café. En nou ja, van het een kwam het ander. Dus het was eigenlijk kans per ongeluk als ik het zo weg. Absoluut, ja. Hey, maar dus Patrick zei juist van, we hebben een groep. Wij zijn de Raadlers. De Raadlers zijn eigenlijk een vriendengroep uit het toneelclubje opgericht voor het flauwekul te maken. Van daaruit zijn we bij de zittingen terechtgekomen van de Tempeliers in het vastelavondgebeuren. En ja, daar houden we voor ieder jaar houden we daar een half uurtje dan een leuke stukken. En de doelstelling van Super Schöne Dagen was eigenlijk om daar dat ook te brengen. Maar we vonden het zo leuk dat we dachten van, nou, daar maken we een cd'tje van. En goh, kunnen we toch eens links of rechts in een café huren. Ja. Maar dat links of rechts is iets groter geworden. Ja, inderdaad. Want echte artiesten wordt ook eigenlijk niet genoemd worden. Hè? Er zit puur in een gezelligheidsgroep, wat een ontzettend leuk nummer heeft gebracht. Maar toen sting het leven op de kop. Ja, van u, maar ook van gans Limburg, toch? Wat deed dat met u? Het was eigenlijk een beetje overweldigend. Zo van, nou ja, nogmaals, de beding staat heel klein. En daarna hebben ze in één keer gezegd, en iedereen blijft dat maar vragen. En die zender wil het hebben, en die radiozender wil het draaien. En interviews en optredens en meer en meer. Dus dat was wel erg verrassend. Ja. Wat ik heel mooi vind om te werken, want je hebt natuurlijk het heb toch wat opgebracht. Maar dat heb je niet in je eigen tijd gedaan, hè? Nee, zeker. Vertel dan eens even. Ja, zoals zegt, we pretenderen geen artiesten te zien, echt niet. We doen het puur voor de lol. Alleen voor de lol. En ja, de kunstdekster erbij optreedt, ja god, en daar wordt een vergoeding voor gegeven. En daarvan zeggen van, ja god, we hebben links of rechts gedronken en dan nog blijft er geld over. Voor schenken dat nog een goed doel. Bij Super Schöne Dag was dat Kika. En ook nu hebben we weer een goed doel gevonden. Dat is dan het lokale, dat is Stichting de Knoevel in Limburg. En ja, daar doen we het voor. Of in principe alles wat overblijft, dat gaat dan naartoe. Ja, want dan zegt nu hebben we ook al een nieuw goed doel gevonden, want je hebt een nieuw nummer, hè? Ja, ik had de vreugde zag. Ja, ik denk, dat zit er al. Hop biken. Ja, hop biken, dat is hetgeen wat we dit jaar bij elkaar gemaakt hebben. Wie komt er op dat idee? Want ik zie in de gang met de sheriff sterren. Dan ga ik eigenlijk al met de heuvelwacht. Ja, die ligt daarachter. Oh, dat heb ze vergeten. Op het PA ligt hij dus. Potverdorie. Maar hop biken, Patrick, wie zit er op dat idee gekomen? Nou, zoals al zei, we doen wel ieder jaar met aan de carnavalszittingen van de Tempeliers. En dit jaar bestond die 11 jaar. En voor we daar een speciale act gaan brengen. En een beetje in de western-stijl. Vorig jaar zijn we als Spanjaarden binnengekomen. Dit jaar over als western. En daar hadden we al een liedje voor gemaakt. Een beetje in een huistuin- en keukenstudiootje. Zo van, nou, dan hebben we in ieder geval voor de zittingen 3 avonden hebben voor een leuke tape. En nou ja, goed, dat wordt dan, wie dat tegenwoordig op Facebook zet, van goh, de tape is klaar, klaar voor de zittingen. Alleen heeft dat toen een journalist van de Dagblad de Limburger opgepikt. En die heeft natuurlijk gezegd van, hé, wacht even, als Patrick het zegt, dan is het dus de Raadlers die schijnbaar een nieuw liedje hebben.
Dat wordt niet echt de opstap, maar goed. Hebben ze wel heel veel vertrouwen in u. Dat is wel heel positief. Ja, dat in ieder geval van de een komt het ander. Die belt me. Ja, is dat een nieuwe plaat van u? Ik zeg, nou, het is een nieuw liedje voor de zittingen, maar niet om nu te zeggen van dit is de opvolger. Maar goed, hier zit dat de dag daarna in de gezet met een klein artikel mogelijke opvolger van de Radlers in aankomst. Toen belde een sponsor, die zei, als je het gaat doen, dan wil ik wel weer de opnames betalen en de clip. Nou, zo gaat het weer van de een en ander. Dus het dreigt weer goed te worden. En één keer zit er voorheen. Denk ze dat het ook net zo'n knaller wordt als in 2009 van zo'n superschoenen daar? Denk je, dat weet ik echt niet. Er is ook niet in de opzet om dat te gewoon overtreffen. Als we het doen, nogmaals, doen we het voor het goede doel. Voor ons eigen plezier, want dat zit eigenlijk altijd voorop. Ja. En het zou gewoon leuk zijn als het volk het weer oppikt. Tot nu toe moet ik zeggen, bijvoorbeeld af en toe wel eens al zingen, wordt het wel heel snel weer opgepikt. Dus, ja. Dus en Grubspas, en voor het goede doel, en we hebben een primeur hier bij TV Limburg. Ja, absoluut. Want mannen, je hebt er ook een clipje gemaakt. Ja, zoals we bij Super Schoenen Dag huurt er eigenlijk een dansje bij. De lui moet toch een beetje bewegen in een café dan alleen maar stil staan. Ja, wie brengt de dansje? Nee, echt niet door dat hij te gaan doen. Maar ja, daarvoor hebben we een clip in elkaar gezet. Om de lui te laten zien van wat voor een bewegingen ze eigenlijk moeten maken. En die eer, die geef je bij ons. Ja, zoals we Super Schoenen Dag, ook die eer had je destijds. En dat dus vind ik heerlijk om te weten dat je dat weer naar TV Limburg brengt. Ja. Mannen, ik hoop dat het er ontzettend veel opbrengt. Althans, voor het goede doel, want toch gaat het hem. En ik ben ontzettend blij dat je met deze primeur naar TV Limburg zit gekomen. Succes ermee. En voor u toes gaan we natuurlijk ontzettend genieten van de nieuwe clip van Hoppa Biken. Ich werde ein heerlijk spelsertje, dat kent nog iedereen. Kom, hou die heel goed vast, let op, het gaat wie een trein. Dus zoek dich gauw een biken uit, ik weet zeker tot het maakt. Zo wordt het op vandaag weer een superschoenendag. Hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken, wielen, wielen, biken, hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken, hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken, hop, hop, biken. Ich zat net op het biken, dat war mich toch gepeerd. Ich hield mich heel goed vast en heb mich flink geamuseerd. En als we aan het rijden zien, dan komen we weer niet stop. Dan gaan we samen op en neer en hop, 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 hop. Hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken. Wir rijden gans het jaar ook als de bonte steuren roos. We kunnen zelfs rijden op het paard van Sinterklaas. Hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken. Hop, hop, biken, hop, hop, biken, wielen, wielen, biken.
Nou, hop-hop-biken van de Raadloos uit Maastricht verhouden dus de primeur van de clip. En vanaf nu is er natuurlijk ook te zien op YouTube. Ik moet zeggen, het zag er wel ontzettend gezellig uit. Dat moet ik toch wel even erbij zeggen. Trouwens, dus heerlijke muziek ook van de rockgroep uit Engeland. Mostly Autumn en Wim Kremers. Het mich toch zo bij me liggen zeuren, heer. Wou per se dat interview met ze doen. Nou, Wim en dichte eer. Ja, vandaag hoog bezoek uit Groot-Brittannië. Eigenlijk de bakermat van de popmuziek. Mijn gast vandaag, Brian Josh van Mostly Autumn. Welcome, Brian. Hello, good to be here. It's a bit strange name, Mostly Autumn. I guess it is. It came from my love for the season autumn, actually. I had this idea for this musical project, and I always loved the autumn. I don't know, there's something about that year. It's kind of very sensitive and romantic and reflective. And so the autumn part was there, but I was actually in a bar in the Lake District in the mountains in England, and funnily enough, there was a postcard rail, and my friend Liam pointed at it, and it said mostly, and it just hit me, mostly autumn, and I quite liked it. The card actually said mostly sheep, which was strange, but the sheep bit was missing. But that's where it came about, mostly autumn, and I just liked the feel of what it was describing, you know, because that's kind of how the music was wanting to come across. Yeah, and your music is music from the 90s. It sounds very soft, a little bit like Pink Floyd, a little bit like Genesis. Yeah. Well, there is. I mean, the influences are there. I grew up with the likes of Pink Floyd, Supertramp, Genesis from the early 70s. From my older brother and sister playing all this stuff, and also folk music, traditional folk music. I grew up with that, and it's some of what we do is kind of fused in there. I mean, the influences, it's in the blood, really. You know, it's not an intentional thing to sound like those bands, but they're definitely there, and you grow up with it, you know, and it's just part of how you express yourself. Yeah. You know? I have to translate it, Brian. Wat Brian eigenlijk vertelt, is dat de muziek wat ze nu maken, dat is eigenlijk gebaseerd op de jaren 90. Daar is er met opgegroeid, dat zit hem gewoon in bloed. Het is niet zo dat Mostly Autumn echt bewust muziek uit de jaren 90 nadeed, maar dat is eigenlijk met opgegroeid. Dat is eigenlijk een beetje traditie bij hun. Folkmuziek, daar stonden ze ook heel erg dichtbij. Je hebt het zelf al gehoord in de eerste nummer, je zult dat dadelijk nog horen. Het klinkt heel aangenaam. Het lijkt een beetje op Pink Floyd, het had ook iets van Genesis. What is also very special in your group, you have a special connection with Holland. Your DVD is made in Holland, in Zoetermeer. Yeah, we just did a DVD. Yeah, our first one in Holland. Yeah, we've been playing in Holland for maybe over 10 years now, and we love it over here, and we really genuinely do. We have an affection with it, and the people have always made us really welcome. And it would seem to come back, you know, more and more, you know, at least twice a year, generally speaking. But we just love it. The people are so open to the music, and they've definitely warmed to us, and we just like being here, you know, which is why we chose the Border Eye in Zoetermeer to do our DVD back in last September, and that's looking fantastic. We really wanted to do that there. Yeah. Ze hebben een hele speciale relatie met Nederland. Ze komen minstens 2 keer per jaar hier een tour maken. Eigenlijk door het ganse land, ook in Limburg. Ze zijn pas vorige week nog een Heerlen geweest. Ze hebben een speciale band, ze houden van het publiek hier. Ze hebben zelfs een DVD opgenomen in Nederland, in Zoetermeer. Which was also very special. I wrote in your biography. You had also connection with Spirit of the 66 in Verviers, which is just across the border. Yeah, that's not far away. That must be very, very funny. That's the ambience which you like, I think. Yeah, again, we've had some fantastic nights there. Yeah, you go back to places that you love. You know that you have great nights and that you connect with the people, and it's a very powerful thing, and it inspires you to come back to these places. So, you know, we used the Spirit 66 as a warm up. For the Border Eye gig in Zoetermeer, because it was you wanted to get that vibe and really have a long gig, sweat it all out. Very special, big bands have played there. Yeah, absolutely. I mean, both venues they're on the circuit. You know, most bands have played there at some point or other, and still do. Ja. Wat ook heel speciaal is, hebben we hier in de Spirit of 66, dat is een heel bekend café, dat is een rockcafé, zeg maar, hier vlak over de grens in Verviers, bij Luik. En daar hebben ze ook gespeeld. Daar hebben eigenlijk alle grote bands van de wereld hebben dan een keer opgetrooien. Ja, en dat is ook eigenlijk de sfeer hoe ze zich goed in toespelen. The lyrics, you make them yourself or? Yeah, a lot of the lyrics. Yes, you do it together, or is there? I do a lot of the writing and a lot of the lyrics and stuff. We do occasionally write with Olivia, and you know, there's some sort of co-writing as well. The majority of the lyrics, generally. So no covers. No covers. No, no. It's an original band. It's original music.
Nou, de muziek die maken ze helemaal zelf. Dus ze maken geen covers. De lyrics die maakt Brian voor het algemeen zelf. Normally, you don't do this set in acoustic. You play with... No, generally speaking, it's there are 7 of us on stage to perform the full show, and it's quite a big sound, you know. I mean, it's gentle at times, but very powerful at times, and we need 7 people to kind of generate what we need instrumentally. You know, the dynamics of the band need to come across like that. But we have done the occasional acoustic thing. In fact, we're playing an acoustic band, one in Holland, actually, yes, and we're going to break it down to a 5-piece. But generally speaking, this is an unusual thing for us to do. Well, we're going to hear it. Just go on stage and. I announce it on Dutch. Thank you. Go to the stage. Goed, het tweede en laatste nummer wat we voor ons gaan spelen, dat is Heroes Never Die. Het is een heel emotioneel nummer, het heeft te maken met de dood van zijn vader. Het is geen tragische boodschap, zoals hij zelf zei, maar het leven gaat weer, ook naar de dood. Dat is de boodschap die ze gaan brengen. Uw aandacht voor Mostly Autumn. Slow the rain falls, memories blowing through. I stand with arms outstretched to catch the warmth of you. Eyes to the heavens, screaming at the skies, trying to send you messages, still choking on goodbye. And I wonder cold November, yellow, brown and green. I try to picture you, still somewhere in between. Cold, the night falls, shadows are drawing in. The glimpse I had of you was torn into the wind. And I wonder why, tracing paths, we search the stormy skies. The ways, the ins and outs of heaven still elude us to the end. The tears, the sun, the rain, I feel them on my face, against my skin. We loved you then, we love you still. And don't you know, don't you know, heroes never die, they say forever. Close my eyes now, focus on the lights. You are more beautiful, but never out of sight. And tears that fall are blood from the hearts, from the moments that we part. May I offer those tears for the love of the years, for the love, the ways, the ins and outs of heaven still elude us to the end. The tears, the sun, the rain, I feel them on my face, against my skin. We loved you then, we love you still. And don't you know, don't you know, the ways, the ins and outs of heaven still elude us to the end. If he's the sun, the rain, I feel him on my face, against my skin. And when I open up that door and think of where we used to roam and laugh and smile and drink with friends,
Ja, Wim, welkom. Maar dan heb je dus al een fantastisch interview gedaan. Maar waarom moest ik dat per se doen dan? Ja, dat heeft me een beetje in mijn boek gebeten. Want ik had natuurlijk gehoopt dat die blonde dame dat interview ging doen. Ik kreeg zo'n bebaarde gitarist bij me zitten. Dus, hou ik het ook beter kunnen doen. Dat was het beter kunnen doen. Maar ja, goed. Men kan niet alles hebben in het leven. Ik vond het wel eens leuk om tegen Engels te werpen. Ja, dat kent ze goed. Ik kan ze goed met lachen, hè. Ja. Nee, maar die is ook ontzettend snel. Want ik zie het zo nog even een andere gedaan. Dat heeft een speciale reden. Hè. En dat is ook de reden waarom ik eigenlijk hier ben. Hè. De wet morgen, 21 december. Dat is de ondergang van de wereld. En wat is er dan nog gepaster om helemaal in het zwart te komen? Ik zie het, ja. De rest is allemaal in het zwart. Ik heb me ook niet gewasje vandaag. Dus het is allemaal in stemming. Ik ben blij dat je dat toestaat niet kunt ruiken. Nee, absoluut, absoluut. Maar de wet met die Maya's, die hebben ons in de maag gesplitst, dat is niet meer normaal. Hè. Iedereen die nu een beetje onzeker in het leven staat, en dat zijn er toch een heleboel, heb ik om ik bijgemerkt, hier in de studio, maar ook de boete. Ja, die zijn toch een schrik, want het einde van de kalender is in zicht. Vanmorgen op de radio, zat bij de kapper, wordt het er al over gesproken. Ja. Dus, maar hield het tegen ook bezig? Helemaal niet. Nee. Als je de Maya's een beetje daarover gelezen hebt, dan weet ze dat helemaal niet de voorspelling is geweest van hen. Die Maya's die hebben een cyclus ontworpen. En die moesten die bepaalde cyclus hebben altijd een soort kalender. Daar worden die helemaal gek op. Want dat worden meestal boeren en vissers. Dus die worden afhankelijk van wie laat gaat die zon onder en wanneer gaat die tijden wisselen. Dus dan vragen die zoveel kalenders. En een van die kalenders, dat worden lange termijn kalenders, zal ik maar zeggen. En die eindigde 21 december 2012. Maar waarom dan niet 31 december 2012? Nee, dat was een berekening. Die hadden bepaalde tijdspannes. En die einde van die tijdspannen, nou, dat was morgen dan, zal ik maar zeggen. Maar dan begint weer een nieuwe tijd. Dus daar gebeurt eigenlijk helemaal niks. Maar het is natuurlijk toch geweldig dat jullie zich daar aan vasthouden. Die Maya's die kosten niet eens hun eigen ondergang voorspellen. Laat staan dat ze wisten wanneer de wereld onderging. Het was een knap volk, maar die zijn op een gegeven moment uitgestorven omdat ze de gebrek aan water hadden. Ja, dat is natuurlijk ook een ramp. Maar aan zich, geen zorg maken morgen. Maar wat zouden ze zeggen dat er ging gebeuren? Nou, ze hebben niks gezegd dat de wereld verging. Dat zijn anderen die hebben erover nagedacht. Ze hebben ook van die treurige lui in de wereld rondlopen. Het zijn allemaal van die doemdenkers die nu ook beginnen met die crisissen en zo gaat. Nou, die hebben dat niet ook. En die hebben er gewoon een eigen verhaal gemaakt. Als je in de geloven kijkt, als je, laat ik zeggen, de christenen bekijkt, de moslims, die hebben allemaal het einde van de wereld. Dan houden ze de lui dom met. Dan zeggen ze, pas op, want het einde van de wereld komt eraan. En als die hier slecht bent, dan kunnen ze zich daar later aan het verantwoorden met. Dat is ook een beetje hetzelfde theorie. Hebben ze Nostradamus gehad in de 16e eeuw. Dat was een profeet. Het was eigenlijk een apotheker, maar dat noemde zich natuurlijk profeet. Die had ook de ondergang van de wereld voorspeld. En hij zag tussen 1997 en 2007 hij voorspeld. In die tijd is helemaal niks van uitgekomen natuurlijk. Maar de mooiste, dat wordt toch hier gewoon een Hollander, dat was Lou de Palingboer. Lou de Palingboer, dat was dit was ook een profeet. Die had hier geleefd van 1898 tot, wat moet ik even spieken, 1968. Toen is er godzijdank gestorven. En dat was ook een profeet. Jezus met zijn vrouw. Hij vulde zichzelf de wederopstanding van het lichaam van Christus. En dus zoals ze zeggen, die man die hoorde een inrichting toe, ze hebben nog gelijk, maar hij had gewoon hier vrij rondgelopen. Wat hij had gedaan, hij had de wereld hij willen verbeteren hier vanuit Nederland. Nou, als de ergens de wereld niet verbeterd is, is het van ons het landje doet. En hij had ook nog een aantal volgelingen gehad. En die volgelingen, die waren in Lou. Hadden dat. In Lou. Dus vroeger was ze in de Heer. Als de in de Heer. En nu was ze in Lou. Maar de Lou, die had dat altijd verkeerd uitgelegd. Want de Lou zag dus de volgelingen van hem, die mochten geen seks hebben. Echt waar. Mochten geen seks hebben. Daarom zegt ze, godzijdank, is er gestorven. En het tweede wat ze niet mochten doen, dat was de dokters bezoeken. Ze mochten ook niet naar de dokter gaan. Dat moesten ze allemaal in de almacht van God overlaten. Dus daar zijn Lou de dood van gegaan. Daar zijn Lou gescheiden door dat soort idioten. En Lou, die zag wel, je moet er niks in, maar Lou zat eigenlijk meer in hun. Want hij is ook veroordeeld geweest al diverse keren zelfs, of dat er in die vrouwen zat. En die vrouwen die hadden een speciaal ritueel met hem, die mochten op Lou liggen. Ja, dat soort idioten, Patty noemde weer serieus. En Lou heeft ook nog predikingen gedaan. Hè. Hij had er een prachtig busje in Amsterdam staan. Hè, want hij was Palingboer, Jezus het. Lou spreekt dinsdag in het Frascati. Ik vind dat nog helemaal niet bij Palingboer. Jezus is een volgelingen zitten, dat is toch een treurig zootje. Zo'n doe je alleen maar om de geerzoten, dan was het of dat de wereld verging. Nou, ze hebben geen spas, dat Suus. Ze hebben absoluut geen spas. Nee. En het leuke was, Lou is toch op enig moment is er gestorven in 1968. En toen hebben die volgelingen, dagenlang hebben ze op zijn lichaam gelegen om de lichaamstemperatuur warm te houden van Lou. En ze hebben geroepen, Lou komt terug, Lou komt terug. Lou is nooit meer teruggekomen. Dus hij is dood. En vandaag ook een prachtig verhaal. Dat is de Lou de Palingboer, zal ik maar zeggen, van 2012. In Dagblad de Limburger. Dat is een meneer, die is zich ook aan het voorbereiden op de dag van morgen. En de meneer, dat is meneer Van der Meer. En meneer Van der Meer, die komt uit Kootwijkerhoek. Nou, Kootwijkerhoek, dat is een plaatsje waar ik van denk, als je daar woont, is die
Ondergang van de wereld, misschien een bevrijding. Maar is dan dat? moest ik kijken wie zich voorbereidt. Hij had een soort doekbord gekocht. En dan gaat er morgen het einde dat tijden in afwachten. Een club er met 50 familieleden erin, plus zijn eigen huisdieren. En dan hoopt er dat de ondergang daar is. Kijk, dat heel praktisch voorbereid. Dat ziet er wel vrolijk uit. De man ziet er heel vrolijk uit, ja. Dat is een zoon trouwens, links in het bek gezet. De luift er ook in. En morgen gewoon in de tuin, in dat verschrikkelijke dorp, gewoon die de einde dat tijden afwachten. En dat is natuurlijk geweldig, want in datzelfde verhaal van de Limburg, jullie zouden het eigenlijk allemaal vandaag even moeten lezen, staat ook dat ze zich al voorbereid heeft op de atoomwereld. Dus, en dat volkomen gek. Wim, als ik het zo mag geloven, hebben we toch nog een leven na morgen. Hè? We hebben nog een prachtig leven. En anders heb ik het ontzettend fijn gevonden om hier met te zitten. Het is gelijk. Nou, dankjewel. Ja, en met dit prachtige verhaal zijn we ook aan het einde gekomen van deze Limburg Vandaag. Morgen een hele bijzondere editie eigenlijk vanuit de Intratuin. Met Beppie Kraf, Dries Roelvink. Ik hoop dat er niet zo'n geel zwembroek aan heeft, hè? Dat er heel wat anders. En dat programma werd ook gevolgd door Heerlens DNA. Dat allemaal morgen. Voor nu wil ik u hartelijk bedanken voor het kijken. En een hele fijne avond. En tot snel. Partners van Limburg Vandaag zijn Kastelein Fashion en Den Beek, Auvoer, Marijke Paradiek Hair & Beauty, Brand, Vida Mama en Ons Huis Geuver.